Hey, Chase. Hey Ellie, waar kan ik je mee helpen? Heb jij Frank ergens gezien? Hij doet een klusje voor me. Sorry, ik heb hem niet gezien. Nu ik je toch spreek, weet jij misschien iets van de diefstal in de Bluebell-mijn? Jazeker. Ik ben met oom Duke bij de mijn wezen kijken. Een stel boeven had een lading spullen gestolen. Maar Dunby heeft ons van de zaak gehaald voordat we de getuigen konden ondervragen. Volgens Dunby was die getuige knettergek. Was er een getuige? Ja, een wat onfris figuur. Even zien. Clarence Fletcher. Hier staat dat zijn vrienden hem Stinky noemen. Charmant. Bedankt Ellie. Waarschijnlijk weet Stinky wel waar ik Rex en mannen kan vinden. Oh, en ik zal kijken of ik Frank zie. Je kunt op het station van Cherry Tree Hills de trein nemen naar de mijn. Dat is een stuk sneller. Sorry, noodgeval. Hey! Mensen, ik denk dat Rex Fury binnen de kortste keren weer in de cel zit. Jij daar, blijf staan. Volgens artikel 4, paragraaf 5 van het mijnwerkersreglement is de mijn verboden voor onbevoegden. Mij houden ze niet voor de gek, hoor. Oeh, mijn dienst zit erop.
ben op zoek naar Clarence Stinky Fletcher. Helemaal achter in de mijn. Je kunt hem niet missen. Ik zal hem zeker niet missen als hij met pensioen gaat. Wees. Daar is hij. Oké, opblazen. Het dynamiet, man! Wat de vishoekjes! Oké, wie van jullie heeft dat gedaan? Ik heb nog zo gezegd, niet spelen met dynamiet. Oh, en jij daar, trek je werkkleren aan. Ai, ai, kapitein! Jan had beter op zijn tellen moeten passen in die instabiele tunnel. Als hij wat voorzichtiger was geweest, zou hij nu niet zo plat zijn. Zijn ze er ooit achter gekomen waarom die lui hier die spullen hebben gestolen? Geen idee. Misschien wilden ze hun eigen mijn beginnen. Jemig! Ze hebben dit spoor nog steeds niet afgemaakt. Hoe moet ik mijn karretje met dynamiet nou verplaatsen? Zou ik wat dynamiet van de zaak kunnen lenen om het onkruid in mijn tuin te wieden? Ik haal mijn target deze maand met gemak. Ik denk dat ik me van mijn bonus eens lekker laat verwennen in zo'n chic kuuroord. De appartementen die Blackwell wilde bouwen zagen er erg fraai uit. Maar ik denk niet dat ik er eentje zou kunnen betalen. Wat jij zegt, zeker niet met ons salaris. Mag ik nu ook dynamiet gebruiken? Dat wordt een knaller. Het is pas mijn eerste dag en ik heb nu al de draaiing weten te blokkeren. Nu werkt het hele systeem niet meer. Wat? Ik vrees al voor mijn baan.
lui hier die spullen hebben gestolen? Geen idee. Wil je een eigen mijn beginnen? Dat spul was alleen goed om mee te graven. Uilskuikers? Waarom hebben ze niet gewoon al het waardevolle erts gestolen? Oh, hé, dat is mijn dynamiet. Dat heb ik nodig. Maar als je dit spoor... Je hebt het spoor gemaakt! Nou ben je mijn allerbeste vriend. Wil je mijn karretje duwen? Wauw! Die explosie was echt gaaf! Zo van kapoe! Zo'n grote knal, jongen! Oh, fijn. Een ontvangstcomité. Het lijkt erop dat iemand wil voorkomen dat ik Stinky vind. Nou, dat is een flinke afgrond. Al goed. Geen bruine bonen meer. Een beetje privacy. Mag dat? Fijn, een duikplank. Nu voel ik me een stuk veiliger. Hopelijk is mijn ziektekostenverzekering betaald. 3, 2, 1... Nu! En nu! En nu! Kom op, Chase. Je kunt het. Ik heb mijn bender! Ah, mijn hoofd is geen stormram! Die dingen! Wat deed dat ding daar eigenlijk? Ah, volgens mij heb ik een hersenschudding. Hoe heet het ook alweer? Perfecte landing. Hé, je weet wel dat er een lift is, toch? Nee.
Kom op zeg, de kabelbaan zou vorige week al gerepareerd worden. Ik heb veel meer stenen nodig voor ik dat superbouwsel kan maken. Sorry meneer, maar ik ben bang dat ik jou wakker ga maken. Wauw, die slaapt echt diep. Uh-oh, nog meer zware jongens. Volgende keer dat ik een ritje maak in een mijnkarretje moet ik beter opletten dat de voorman het niet ziet. Dan moet ik een dubbele dienst draaien. Dat het spookt in dit gedeelte van de mijn, maar daar trap ik mooi niet in. Wat was dat? Is daar iemand? Ja, dit is nog eens noeste arbeid. Lontje aansteken en een veilige afstand opzoeken. Ik werk me de hele dag uit de naad hier. En als ik dan thuis kom, moet ik ook nog eens de afwas doen. Dat is niet eerlijk. Volgens de baas hebben we al 6 dagen geen ongelukken gehad. Dat is bijna een nieuw record.
Hoe komen we nou aan de andere kant van de grot? Oh, knap gedaan, man. En niet dat ik erin stap. Die dingen zijn helemaal niet veilig. Nee, bedankt. Maar veel succes verder, hoor. Komt vast helemaal goed. Moet je zien. Dit loopt vast niet goed af. Wow! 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 Dat houdt hem wel even bezig. Benen, armen, hoofd. Jep, alles zit er nog aan. Wel heb ik ooit. Ik leef nog! Nog meer slechterikken. Ik ben vast in de buurt van Stinky. Probeer maar niet in dat enge mouwapparaat te vallen. Oké, Chase? Waar is Stinky? Oeh, een recorder. Misschien staat er wel een aanwijzing op. Fletchers dagboek, dag 457. Ik ben... Wie is daar? Grijp hem! Ik verstop deze bandrecorder wel, baas. Ze hebben Stinky te pakken. Als ik opschiet, kan ik ze misschien nog wel inhalen. Lang niet gezien, McCain. Rex Fury? Zoek je iemand? Kijk daar!
Laat maar liggen. Die valt ons niet meer lastig. Ik heb een mannetje die iemand weet die voor onze gloednieuwe truck kan stelen. Met dank aan de politie van Lego City. Oh, ben ik geschept door een ijskoolwagen? Het lijkt erop, maar nee. Je hebt klap gehad, Chase. Het is maar goed dat Dunby me gestuurd heeft. Duke? Ik was op zoek naar een mijnwerker, maar Rex was me voor. Rust maar even uit. Natalia? Ben je voor mij gekomen? Nee, hij is in orde. Maar waarom dan? Ik was toch in de buurt. En vader wordt vermist. Wat? Geen zorgen, Natalia. Ik vind hem wel. Ik vind hem wel. Zonder jou. Ik had nooit tegen Rex Fury moeten getuigen. Als Rex haar vader heeft en als jij hem wilt redden, dan kun je maar beter iets van zelfverdediging leren. Zoek deze man op. Hij kent kung fu. What?